total lockdown tot en met 18 juni. Chaos tijdens eerste dag total lockdown. En mei was Mental Health Awareness Month. Goedenavond en welkom bij het 10 minuten jeugdjournaal. President Santokhi heeft vrijdagavond tijdens een persconferentie bekendgemaakt dat het land overschakelt naar code paars. Vanwege de vele COVID-19 besmettingen die aan het toenemen zijn, is er een total lockdown bekendgemaakt die vanaf vandaag ingaat tot en met 18 juni. In Suriname is er voor de komende 2,5 week een total lockdown aangekondigd. De president gaf aan dat het land overgaat tot code paars omdat het aantal COVID-19 besmettingen blijven toenemen. Code paars betekent dat de beheersing van de verspreiding van het COVID-19-virus niet mogelijk is. Het virus verspreidt zich dus ongecontroleerd. We hebben als regering maatregelen moeten treffen als gevolg van de status van Suriname met de nieuwe code paars. Ingaande maandag 31 mei tot en met 18 juni 2021 geldt total lockdown. Maar natuurlijk hebben we als regering ook verantwoordelijkheden naar de samenleving toe. Dat voedselvoorziening gegarandeerd moet zijn. En daarom hebben we ook besloten dat de volgende bedrijfsgroepen voorwaardelijk open zullen zijn op maandag, woensdag en vrijdag van 8 uur 's morgens tot 4 uur 's middags. Code zwart geldt vanaf maandag ook voor ziekenhuizen. Dit omdat er een zuurstoftekort is, er te weinig opvangruimte is en er is ook een tekort aan zorgverleners. Verschillende ziekenhuizen hebben oproepingen geplaatst voor vrijwilligers die willen helpen. Volgens de president betekent code zwart dat de ziekenhuizen anders ingericht zullen worden en dat er volledige aandacht besteed zal worden aan de COVID-19-patiënten. Er werd ook aangegeven dat Suriname tussen de 500.000 en 750.000 aan AstraZeneca-vaccins uit het buitenland zal ontvangen. Zwart is voor de ziekenhuizen nogmaals. Voor het land geldt code paars en voor de ziekenhuizen en ziekeninrichtingen code zwart. Voor het weekend, dat is morgen, overmorgen, vanaf vanavond, hadden wij al de total lockdown. Dat blijft gehandhaafd voor dit weekend. Total lockdown. Contact zorgt voor besmetting. Contact zorgt voor verspreiding. Lobby brother Masisa. Laten we elkaar beschermen. Het is erg belangrijk om je aan de Mohana-regels te houden om de verspreiding van COVID-19 te voorkomen. Mondkap op, handen wassen en afstand houden. Tijdens de lockdown mogen supermarkten, slagerijen, bouwmaterialenzaken en bakkerijen wel open zijn op de maandag, woensdag en vrijdag. Per gezin mag er maar 1 persoon inkopen doen. Er is nu al kritiek op de lockdown-maatregelen. Dat er een enorme drukte zou ontstaan bij supermarkten was volgens velen voorspelbaar. Op met name diverse social media hebben mensen hun misnoegen geuit. Mensen vinden dat de supermarkten liever elke dag open moeten, zodat er geen drukte ontstaat buiten de winkels. De drukte kan namelijk voor verspreiding van het coronavirus zorgen. De maand mei is ook wel bekend als Mental Health Awareness Month. Deze maand is in het leven geroepen om meer te praten en voorlichting te geven over mentale gezondheid. Het is allemaal begonnen in de Verenigde Staten van Amerika in 1949. De gezondheid bestaat niet alleen uit de fysieke gezondheid. De sociale en mentale gezondheid zijn ook even belangrijk en zijn allemaal deel van het menselijk welzijn en de menselijke gezondheid. Als we bijvoorbeeld een griepje hebben of ergens doet ons pijn, dan rennen we zo naar de dokter. Maar als we met een probleem zitten, maakt niet uit wat het is, dan denken we van ach, het zal wel overwaaien. Dus het is daarom heel belangrijk dat die awareness wordt gecreëerd. En vandaar dus ook dat de Mental Health Awareness Month dus is ingesteld
om echt de specifieke aandacht te geven aan mental health, het bevorderen van mental health. En om te kijken waar er nog veel aan hapert en waar de samenleving dus meer informatie over nodig heeft. Social and Mental Health Suriname is een organisatie die is gestart als een groep psychologiestudenten die op zoek was naar een centraal punt voor informatieverschaffing over mentale gezondheid. Er bleek geen centraal punt te zijn hiervoor en deze groep studenten heeft dan besloten om te starten met een Facebookpagina voor het verstrekken van informatie over mentale gezondheid. Ze willen er ook voor zorgen dat de drempel tussen het individu en de mental health specialist kleiner wordt gemaakt. Je hoort nog heel vaak dat men zegt, de psycholoog is voor gekke mensen. Dus daar ga ik niet naartoe. Of als ik naar de psycholoog ga, dan wat gaan mensen over me denken? In het Sranatongo is psycholoog of psychiater nog steeds Laumandatra. Dus daar zie je ook weer dat er meer hangt aan het stigma. Dus al deze dingen proberen wij een beetje te verminderen en het bewustzijn te creëren hierover. Het komt soms voor dat je niet lekker in je vel zit. Maar wanneer weet je dat jouw mentale gezondheid in gevaar is? Binnen de psychologie zijn er 2 dingen die heel belangrijk zijn. Belemmert je situatie je eigen leven en vormt het een gevaar voor het leven van iemand anders. En zodra iets mentaals ervoor zorgt dat je niet kan functioneren zoals je normaal kan functioneren, dan weet je al van er is iets aan de hand. Ben je niet gelukkig, voel je niet gelukkig, voel je niet blij, voel je alleen, vooral tijdens deze COVID-periode. Heel veel mensen voelen zich alleen. Dus zo weet je al dat er iets aan de hand is. Zodra je je gewoon niet lekker voelt van binnen en het is dus niet te verklaren door een lichaamspijn, dan kan je al zeggen dat je je mental health even moet gaan checken. De mentale gezondheid blijft belangrijk, ook al is de maand mei voorbij. Veel koppels in China mogen van hun regering vanaf nu 3 kinderen krijgen. Dat gezinnen uit maximaal 2 kinderen bestaan, behoort nu tot het verleden. De ouders kregen bij een derde kind een boete. Maar die regel gaat dus veranderen, omdat de Chinese regering wil dat er meer baby's worden geboren. De regering in China bemoeit zich al heel lang met hoeveel kinderen er geboren mogen worden per gezin. 40 jaar geleden mochten ouders maar 1 kind krijgen. Het land was volgens de regering te vol en er was weinig werk en veel armoede. Gehoopt werd dat als er minder mensen bijkwamen, het leven beter werd. Deze maatregel heeft ervoor gezorgd dat de bevolking van China langzamer is gaan groeien. Inmiddels heeft China bijna 1,4 miljard inwoners. Het beleid had nadelen. Koppels wilden vanwege de Chinese cultuur liever een zoon als ze toch maar 1 kind mochten krijgen, met als gevolg dat er meer mannen werden geboren. Als stellen erachter kwamen dat ze een dochter zouden krijgen, werd er abortus gepleegd. Ook is de bevolking aan het vergrijzen. Omdat er nu veel volwassenen en ouderen zijn, wil de Chinese regering dat er meer kinderen worden geboren. Straks zijn er te weinig mensen als er geen kinderen bijkomen om te kunnen werken en voor de ouderen te kunnen zorgen. Dat vele mensen in China geen broer of zus hadden, veranderde 6 jaar geleden. Vanaf toen mochten stellen 2 kinderen krijgen. En nu dus 3. Toch is het nog de vraag of mensen in China ook echt meer kinderen gaan krijgen door deze nieuwe regel. Om een kind op te voeden kost veel geld en niet alle ouders verdienen genoeg om meer kinderen te krijgen. Als je tijdens de total lockdown niet op straat mag, zal je je afvragen hoe het is op straat. Het afgelopen weekend mochten alleen mensen met toestemming de straat op en het was veel rustiger en minder chaotisch dan vandaag.
aan het eind gekomen van het 10 minuten jeugdjournaal. Bedankt voor het kijken. Goedenavond.